De kop in de wolken, de naas in de wind. Gruets wie nog niet, en zo bleef wie een kind. Stoer stuit de steek, vier wappert mijn ver. Hoets nog eens prins te zijn, wil ik zo geer. Veren we al gezien. Wilt je ze ook zien? Ja, wilt je zien dat de nu prinsen zijn? Dan vraag ik juist even aan licht en geluid als het hier een beetje duisterder kent, als het mogelijk is. Jongens, het wordt spannend. Spannend op de buurt. Spannend. Peter, Maries, kom eens met z'n naar voren. Laat ze het zien. Stond niet te vuur. Moet ik weg? Oh jongens, kijk eens hier. Ga het weer hebben. Loop een beetje naar het midden toe alstublieft. Een beetje naar het midden van beetje de midden. Dan zullen we weer ook proberen het zicht niet te belemmeren. Ik ga weer zeker niet doen. Ik ga even niet leeg staan. Ja. René, mag je een beetje spannender, een beetje heller. Patrick, geef zelfs een aanwijzing over een klein prinsje. Deze jong is vastelovend met de paplepel ingegeven. Dan doe ik het nu voor de grote prins. Onze grote prins is geboren in Geleen. En de kleine prins leubelt 11 jaar midden in de optocht. Onze grote prins weegt 82 kilo. En de kleine die kent fluiten wie een veugeltje. Onze grote prins hield van koude Chinees. En de kleine zit niet op de triviant. Onze grote prins die kan tellen wie in de meikever. En de kleine die woont nog niet in de kerenzij. Onze grote prins is voor de rooie. En de kleine die hing wel eens rond in het winkelcentrum. Onze grote prins die hield van rockmuziek en 80er jaren muziek. En de kleine die ging in het weekend lopen rond in de kleuren geel en zwart. De hobby's van de grote prins zijn voetballen, fietsen en wandelen. En de kleine die is geboren in Sittard door een stevige oven in de poort. De grote prins had op de Don Bosco school gezeten vroeger. En de kleine die gaat werkelijk kijken door de kleuren geel en groen. De grote prins is enig kindje. En de kleine had een bijnaam genaamd de Frietenboy. En dan nog over het geld spannend maken. Onze grote prins is een prinsenkindje. En de kleine met de 11e aanwijzing is een echte terenvreund. En wat het nu nog niet weet, onze grote prins is de zoon van de prins van 1974. We gaan afstellen van 11 naar 0. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, daar zit ze. Daar zit ze. Daar staat het, die prins. Hallo. Aan de rechterkant neven de buurt staan ze. Ons nu prinsen, jongens, breng ze even naar voren. Ons nu prinsen komen van boven van de Harry de Visser af. En dat zijn helaas niet die man die wat hier op het podium staat. En wat dat dadelijk is, natuurlijk van dadelijk. Jongens, maak plaats. Los ze deze kant uitkomen.
is geen Prinsenpaar. Ja, succesieger. Eén keer prins te zijn wil ik zien.